huis. Met de koning het en zijn lakai is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koning Hert? En Harry Haase. Vogels? Had je hem Dora de Doe exjoen? Ah, koning Hert. Hallo, ik zin om een lekker kop... Wat is er in jou te zien? Nou, hast u Dora de Doe exjoen? Else moon dan Jerk roekoe, maar... Dat hakt de hele moon al net jet. Nee, maar nou jou het sissen? Hallo? Hallo? Dora de Doe? Waar bist u nou? Dora! Joe! Roekoe! Roekoe! Och, je leidt ze. Ze is vol. Erum doken toch. Is ze ergens zin aanbotst? Of is ze ziek? Oh jee. Let op. Tatu. Ik haal je een dokter. Tatu. Nee, Harry. Lid maar, hè. Dora de Doe is deer. Huh? Haar hetje, dat kloppert net meer. Maar binnen jou daar wel wist van? Hallo? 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 Dora de Doe? Ja. Ze ademt net meer en ze heeft geen roekoe meer. Nee. Het hele liefke is al stief en koud, hè? Ja. We zullen Oski van der nimmer matten. Wat is dat? Wat betekent dat? Nou, dan lissen we er in een mooi kistje. En dan begraven we haar. In de groen. En dan sissen wij... dag. Nou, dan zal ik een mooi kistje voor haar ziekje waar ze lekker inlissen kan. En dat ze heel mooi vindt. Ja. Het mat wel een zwatkistje wezen hier, Harry. Zwart? Ja. Nee, dat is zo'n stomme, saaie kleur. Ja, maar zwart, dat jet bij verdriet, hè? En bij trin en gemis. Ja, zwart, dat past heel goed bij een begrafenis. Zwart. Nou. Heerm doken toch. Een zwart kistje. De koning die is net goed wies. Dora wie slucht van kleuren. Geert en peers. Oh, en geel en green. En haar lievelingskleur. Blauw. Even zien of die hier nog zit. Eens voelen ze alle kleuren mooi.
Ja. Ja, eerst een beetje blauw. Ja, ja. Even zien. Sa. Huppatee. Sa. Sa. Prachtig. Dit zou Dora vast heel mooi vinden. Ja. Nou, ik ben wel klaar voor de begrafenis. Ja. Harry? Harry Hasse? Ja, hier ben ik al. Maar Harry, wat haast nou dier? Het is geen feest, het is een begrafenis. Ja, dat weet ik ook wel. Maar Dora maakt toch een mooi kistje, ha? Ja. En dan die feestelijke slinger. Hel je die gouders van die hals al, hè? Ja, maar dit is nou juist wat Dora mooi vindt. Ik vind het jou echt heel stom, dogge. Nou. Ja, maar jouw stomme zwarte cape. En die stomme zwarte strikken. Hè? Ja, Nou ja, ik toch stom? zo is het. Stomme koning hert. Ja, maar... Nou ja... Joet is alles stom. Ja. Ja, dat vind ik ek, ja. En wat vind je nou het allerstomst? Nou, dat Dora D is. Ja. Ja, dat vind ik ek, ja. We zijn er allebei lelijk van, hè? Ja, En vertrekkelijk. Omdat we afscheid nemen moeten van us Dora de Do, hè? ja. En omdat ze nou net meer vleenen kan. En net meer maar haar eegjes knipperen kan. Of leidt ze kan om mijn gekke grapjes. Nou, kom, hè, dan lissen we er in het kleurige kistje. Hoi. Hallo. Dora de Do. Daar. Lijst o nou. Dag. Leven do. Ben blij dat je er bent, Harry. Ik ben echt blij. Dat ik er ben. En ik ben echt blij dat jou er binnen. Vist u dit echt een leuke video?
Op het Chilse YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.